Ik hou van alle dingen die er buiten komen. Lego Friends bouwen en met mijn vriendinnen spelen. Ik vind het leuk om onder water te staan. Winkelen, reizen. Niet dat ik dat altijd in mijn vrije tijd doe. Lego of speelgoeddraadjes of zo. Barbie poppen. Ik heb er heel veel. Dat was het. Ja, kleine. Oké, dat was alles. Dit is klei waar je groenten mee kan maken. Oh, dit wordt lekker. Oh, en kijk, dan krijgen we natuurlijk de lange handleiding met alleen maar waarschuwingen. Zo ziet het er dus uit. Er zijn vormpjes. Ik hou heel erg van koken en zo. Heel Holland kleid, ja, dat wordt. Dan maak ik mijn lievelingseten. Ik denk dat ik een salade ga maken, dat lijkt me wel leuk. Ja, dan heb ik wel oranje nodig. Zullen we spaghetti maken? Ja. Ik ga ook kijken of ik een broodje kaas kan maken. Zo. Dus zelf. Jeetje mine, is het zo moeilijk. Oh, ik heb echt kaas gemaakt hoor. Oeh, ziet er nu al mooi uit. Ja. Ik ben Play-Doh Master. Kijk. Dit is dus een wortel. Dit is mijn salade geworden. Het lijkt gewoon een beetje op zo'n waaier. Het ziet er heel kleurrijk uit. I'm super proud of myself, want ik heb een eigen ding gemaakt. Wow. Ik vind het ook wel 9 uit 10. Een 10. 10. Ja, ik vind het heel leuk. Dit vind ik leuk.